We gaan direct los. We gaan vanavond allemaal doen. Dat is eerst normaal 2 rondjes even rustig inlopen. Daarna gaan we het vierkantje spelen, 7 tegen 2 en doorwisselen, minuten wacht. En dan gaan we al naar partijvormen in verband met voor aankomende zondag. Het is koud, het veld is hut en er binnen maar 9 selectiespelers. Dochs wordt er fanatiek traind in orde bekeerd. Hey Max! Ja, loopt zo bij je weg! Het is ontnota nog net het seizoen van Sportverenigd. Er zijn een paar wedstrijden geweest, 2 verliezen, 10 Haarlo. Dat de bal valt altijd krijgt verkeerd, hij staat door de kant ook. Precies bij hun in de vat en dat soort dingen. Het gaat steeds beter, er staat wel een redelijk team. We missen alleen wel een echte afmaker. Zandhuizen hier vlakbij, bij we geweest 1-0 verliezen, 4 minuten verdaan. Dus dat is kiele en ik hoop dat we na de winter dat dan eens een keer over de streep trekken kunnen. Maar jij altijd wel de kracht om alles in 4 minuten even flink te laten rennen. Dat we van 12 nog wat in één keer naar 6 nog achter gingen. We hebben wel een keeper staan, die doet zijn best echt wel, maar het is niet voor het niveau zo goed dat hij blijft staan. Donkerbroek als grote favoriet had trainer Jan de Wolf een tactisch plan uit dokteren versnijn. Ja, ik doe het goed. Zo met de eerste inzakje en de rond is lidsmaatje. En dan is het gewoon dat viertal kan er heel moeilijk terug in voetballen. En daar gaat het verhaal om. Dat moeten we snel en ik lied schoren. En dan ja, dat is heel moeilijk. Want de Donkerbroek is ook net een wonderploeg. Toch staan ze bovenaan. Ja, prima, maar het is wel 5e klas, dus het is geen wonderploeg. Volgens zitten wel heger voetbal. Ze zijn flink gedegradeerd. Sportverenigd smiet het snijn dus op de omschakeling. Maar of dat succes op smieten zal? Dat moet er wel wat gebeuren. We hebben Freetie nou, dan moet je wat meer naar het oude rond. Want ja, dan is gelukkig uw skipper er ook weer bij, die koeien ik net. Dus ja, dan moet je benut dat de keeper er is dat ik oude rond ga. Want ja, we hebben maar 4 goals maken en dat is natuurlijk in die jonge wedstrijd is dat net voor. En dan weet je hoeveel punten nou je hebben.